Stop, stop. Die heb je gedaan. Maar jij weet toch? Ja, ik denk het. Lekker nemen. Ja, lekker nemen. Nog twee. Zijn die er niet? Nog één. Nee, stop. Ja, één. Zo, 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 zo. Ja, voor mij is het vrij. Nee, vier stap terug. Nee, moet je Opa had het toen. Allee, wat zit er gaan? Wie doet Hij het? was in fase. Allee, ga niet wat. Allee. Hij was in. Hij gaat weer aan. Ja, de eerste brandweer, hè, van de Allee, op dan. De spiksel werkt niet meer. Stop, hè? Ja. Wow, dat een brandje. Oh nee, goed kan niet. Allee, wat zit er? Allee, maar. Zit in de skat? Hé, niet de kilo. Nee, ik heb één. Ja, dan gaat toch wel in. Met de rest Maar voel je er niks van, man. Maar we kunnen dat maken niet. Goed dat maken, hè. Anders gaat het voelen, hè. Ja, nu gaat ze... Wie gaat het doen? Maar rap doen, hè? Wat? Op die uur. Kijk, we beginnen. 3, 2, Plat duwen, hè. Plat duwen direct, hè. Plat team. Direct plat duwen. Maar nu zijn die vingers al opgedrukt. Ja, Veel knal. Ja, Allee, veel rap, rap, hè. Rap, duwen. In de vlam, in de vlam. Ja, goed.